Na heel ernstige ongelukken op de Dijkwelseweg in Capelle moet er nu echt iets aan deze weg gedaan worden, vinden bewoners en ook de gemeente. Er gebeurt echt, nou, ik zal niet zeggen dagelijks, maar wel bijna dagelijks gebeurt er wel bijna wat. Dus dat maakt het ontzettend wrang en er zijn eigenlijk geen woorden voor. En verder in deze Zeeland nu. Omwonenden willen geen AZC in groene ruimte. En Gala Première trapt 25e editie af. Goedenavond. De plannen die zijn er al maanden, maar over een paar weken wordt de Dijkwelseweg in Capelle dan toch echt veiliger gemaakt. En daarmee gaat de wens in vervulling van Cora Post. Ze strijdt tegen de onoverzichtelijke oversteekplaatsen voor fietsers en voetgangers op die weg. En dat doet ze om een wel heel persoonlijke reden. Hier op de Dijkwelseweg bij Capelle zijn dagelijks gevaarlijke situaties met fietsers en voetgangers. Want het is niet helemaal duidelijk waar je nou exact moet oversteken. Het gaat zelfs helemaal fout op 14 december vorig jaar. Mijn vader was onderweg naar ons, eind van de middag. Hij komt op zijn fiets uit het dorp en komt hier aan en steekt op deze plaats zo schuin over. Waarbij hij is geraakt door een auto die uit het dorp kwam. Hij was zwaar gewond, maar niet levensbedreigend. Maar is uiteindelijk toch na 2 dagen aan de gevolgen daarvan overleden. Inmiddels is het 27 juli. Ook die dag gaat het weer fout. De moeder van Cora wordt dit keer aangereden. Ze is uiterst links gaan lopen met het idee, dan kan het andere verkeer rechtsom. En tegemoetkomend zie ik aankomen. Maar ze is over het hoofd gezien door een automobilist die uit de weg achter ons kwam. En die nam de bocht wat krapper en heeft dus mijn moeder aangereden. Hoe is het met haar? Ze heeft een verbrijzelde knieschijf, ze zit in een spalk, mag zo min mogelijk lopen. En ja, heeft heel veel pijn gehad, gaat nu wel beter. De Dijkwelseweg bij Capelle is vanaf de snelweg en de Oude Rijksweg de toegang naar het dorp. Het is daar onduidelijk voor fietsers en voetgangers waar ze wel moeten oversteken en waar niet. De situatie is bij ons al langer bekend. We zijn er al langer mee bezig. Maar goed, het is een provinciale weg. Vlak na de bebouwde kom. En oktober vorig jaar, oktober 2022, zijn we ook op het provinciehuis in Middelburg wezen praten. Hebben we ook een schets op tafel gehad om te bespreken over de situatie. En ja, die was wat ons betreft prima. Hoe wrang is het dat er in de tussentijd een dodelijk ongeluk en een ongeluk met heftig letsel is gebeurd? Er gebeurt echt, nou, ik zal niet zeggen dagelijks, maar wel bijna dagelijks gebeurt er wel bijna wat. Dus dat maakt het ontzettend wrang en er zijn eigenlijk geen woorden voor. Nou, in de tussentijd is dit bord geplaatst, maximaal 60. Maar kan de provincie nou niet meer doen? Had dit voorkomen kunnen worden? Wat is er precies gebeurd? We moeten daar ook niet te snel over oordelen. Maar eerst een grondige analyse. Ook van, Je lag het toch al, omdat de plannen liggen er om het aan te passen? Ja, zeker. Maar dan praat je over de hele situatie eigenlijk, van dat gebied, zoals ik zojuist ook al zei. En daaruit bleek dat er verder dan dat dodelijke ongeval daar eigenlijk geen ongevallen gebeurd waren. Niet echte ongevallen, maar zoals de wethouder tegen mij heeft gezegd, eigenlijk gebeurt er dagelijks bijna altijd wel een ongeluk. Het scheelt vaak heel weinig. Ja, dat zijn de woorden van de wethouder. Kunt u ook nu aangeven wanneer de Dijkwelseweg aangepakt gaat worden? Ik heb begrepen dat dat in oktober aanstaande zou kunnen gebeuren. Dus dat betekent dat we over een aantal weken al de nieuwe situatie gerealiseerd hebben. En daar ben ik heel erg blij mee. Emoties tijdens een informatieavond over de mogelijke komst van een asielzoekerscentrum in het buitengebied de Kleene Hoge in Middelburg. 150 omwonenden waren gisteravond in de Oostkerk in Middelburg. Daar werden ze bijgepraat door wethouder Jeroen Laus. Het college van burgemeester en wethouders had bij zijn aantreden vorig jaar juist beloofd de Kleene Hoge zoveel mogelijk open en groen te houden. De bewoners zeggen niet tegen de komst van een asielzoekerscentrum te zijn, maar ze willen het open karakter van het gebied behouden. En ook voelen de bewoners zich overvallen en hebben ze het idee dat ze geen inspraak hebben gehad, vertelden ze na afloop van de avond. Ik denk echt dat het goed zou zijn dat Middelburg daar een echt progressief standpunt in inneemt. Van we willen dat doen, veel asielzoekers, een goede basis geven. Maar dan wel op een manier die beter is voor de veiligheid, voor het gevoel, voor het landschap. Nou, noem allemaal op en laten we dat met elkaar eens proberen.
Oud-gedeputeerde Anita Pijpelink is kandidaat Tweede Kamerlid voor de komende Kamerverkiezingen in november. Voor GroenLinks PvdA staat Pijpelink op een 22e plek op de kandidatenlijst, waarmee ze volgens de huidige peilingen ook echt in de Kamer zou komen. Pijpelink was in onze provincie lijsttrekker voor de combinatie GroenLinks PvdA bij de afgelopen Provinciale Statenverkiezingen. Ondanks dat de combinatie in Zeeland de op één na grootste werd, kwam GroenLinks PvdA niet in de coalitie terecht. Ik hoop dat jullie er heel veel veilige kilometers mee gaan doen en dat het heel veel patiënten een goede rit, een goede laatste rit kunnen bieden. De Zeeuwse Wensambulance heeft sinds vandaag een eigen ambulance. Eerder leenden ze er telkens één, maar nu hebben ze er één overgenomen van Zorgzaam voor een klein bedrag. Er is een bedrag over afgesproken dat fors onder de marktprijs is, want wij vonden dit zo'n mooi project dat we zeggen, oké, ja, hier willen we aan meewerken. De Wensambulance brengt ernstig zieke mensen voor een laatste keer naar hun favoriete plek. Zoals de boulevard van Vlissingen, Neeltje Jans of hun eigen tuin. De persoon in kwestie die wil nog even op de brancard in zijn eigen tuin staan. Ook dat komt voor. Het zijn echt de meest uiteenlopende dingen. En Zorgzaam is niet de enige die de stichting steunt. Als je ziet wat er soms aan donaties gedaan wordt, gewoon door particulieren, door kerken, door bedrijven. Echt, dat is echt hartverwarmend. De nieuwe Wensambulance is vanaf nu inzetbaar voor als er een wens komt. Het Zeeuwse spoor bestaat 150 jaar. De spoorlijn tussen Brabant en Vlissingen ging dus 150 jaar geleden open. En dat is vandaag gevierd met een rit met de bekende trein De Koploper uit de jaren 70. Normaal gesproken rijdt deze trein zelden op de Zeeuwse lijn. Voor de reizigers die zich hadden aangemeld was het dus een bijzondere ervaring. De aanleg van de lijn, 150 jaar geleden, was belangrijk voor Zeeland. Het heeft destijds gezorgd voor de ontsluiting van Zeeland. De eilanden werden ineens verbonden met het vasteland. Dus het was toen al heel erg belangrijk dat er een goede verbinding kwam. In de trein hoorden reizigers een historische vertelling over de spoorlijn. Eind 1944 werd dit deel van Zeeland vrij. Maar een heel deel van Walcheren stond onder water, bedoeld om de vijand te verjagen. Het herstellen van de schade aan de stationsgebouwen en het spoor duurde tot in 1945. Ik vind het echt bijzonder, zeer bijzonder. Want het is een oude trein. Ik heb het best wel vaak in gereden. En dit is nu een van de laatste keer dat we erin zitten. Omdat de spoorlijn in verschillende fases van mijn leven een behoorlijk belangrijke rol heeft gespeeld. Door school, door relaties. Ik zat in 1976 op de MTS in Vlissingen. En toen gebeurde een groot spoorongeluk bij Eindewegen, waar we net voorbij zijn. Ik ben daar een handvol medescholieren verspeeld. Dus die speelt altijd mee, die factor. Die doet een beetje zeer, nog steeds, na zoveel jaar. Ook morgen wordt het jubileum gevierd. Dan kun je tussen 10 en 5 uur met korting over de hele Zeeuwse lijn reizen. De Rode Loper ligt klaar om de gasten te ontvangen voor de opening van het festival Film by the Sea straks. Het is de 25e editie, dus een jubileum. En in Vlissingen, daar staat verslaggever Ilja Tuning. Ilja, de start meteen met een prijsuitreiking op de openingsavond. Ja, de bekende Duitse actrice Nastassja Kinski krijgt de Career Achievement Award. Zij is de eregast. En die award wordt uitgereikt door demissionair staatssecretaris Oesloe van Cultuur, die vanavond het festival ook opent. Ja, het is dus de 25e editie van het filmfestival. Is het dus een extra feestelijke editie? Ja, je zou kunnen zeggen dat de oude tijden herleven. Want het festival heeft dit jubileumjaar, weer eens wat meer te besteden. We hebben hier en daar inderdaad wel wat extra gekregen. En ja, weet je, 25 jaar Film by the Sea, hoe dan ook, wij gaan dat vieren. Hoe gaan jullie dat doen? Nou, we vieren niet alleen 25 jaar Film by the Sea, maar ook 25 jaar Cinecity. Dat gaat gelijk op. Er zijn een paar hele spectaculaire dingen, zoals het optreden van Kid Creole en de Coconuts. En voor de rest veel live muziek. En door de hele week heen zullen er live optredens zijn in de hal, maar ook in het festivalpaviljoen. Hopelijk echt weer een ouderwets, gezellig, feestelijk Film by the Sea. Klinkt een beetje zoals ze vroeger waren, de festivals. Ja, die tijden zijn wel voorbij, dus we zullen ook vooruit moeten blikken. En achter de schermen hier
ja, zijn we ons er wel van bewust, nou ja, als ik het eventjes heel plat mag zeggen, het geld klotst niet zomaar tegen de plinten op. En dat betekent gewoon ja, scherpe keuzes, puzzelen, wat kan wel, wat kan niet. Maar goed, de films zijn er. Een verrassing. Lekker hè? Ja. Ik vind het zo leuk dat jullie er zijn. We zijn heel trots op het feit dat we een aantal belangrijke Nederlandse films in première hebben. Onder de blote hemel, Rocco en Jules, Toen we van de Duitsers verloren. Maar ook, dat is dan weliswaar geen Nederlandse film, maar wel een Nederlandse maker, Squaring the Circle van Anton Corbijn. Het is dus een ja, best wel bijzonder festival vanwege al die grote Nederlandse premières dit jaar. Ilja, ik hoorde Jan Doense zeggen, veel premières van Nederlandse films. Zitten er ook veel Zeeuwse films bij? Ja, zeker. Maar liefst 30 films van Zeeuwse makers, van bekende makers zoals Paul en Menno de Nooijer en Vivi Visser. Maar ook heel veel jong, nieuw talent krijgt hier een podium om hun film te laten zien. En daarnaast zijn er natuurlijk ook heel veel internationale films te zien. De boekverfilmingen, de Franse films, documentaires. Op het festival draaien meer dan 120 films de komende week. Ja, en dat start dus over een kleine 2 uur. Jazeker, de rode loper ligt al uit en daar komen straks de internationale, nationale beroemdheden en de Zeeuwse vips overheen voor de openingsfilm vanavond en het openingsgala. Ilja Tuning daar bij Film by the Sea, dankjewel. 27 tot bijna 30 graden was het vandaag in Zeeland. En dat levert natuurlijk in een kustprovincie als Zeeland dit soort Caraïbische beelden op. Hè, met een beetje verbeelding. Heerlijk aan het strand en na het weekend onweer en dalende temperaturen. Maar morgen en overmorgen kunnen we er nog even lekker van nemen. Temperaturen tot in de 30 graden dus. En tot zover deze Zeeland nu. Morgenavond ben ik weer bij u terug. Dan ook weer met het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Ik wens u een heel fijn zonnig weekend. En graag tot morgen.